de omslag maken naar, ik zeg maar even, elektronische, sfeervolle. Het is net helemaal minimal in dat opzicht. Maar het zit wel een beetje in uw hoek, hè? Ja, dat is voor mij eigenlijk ook wel een beetje een raadsel van hoe het deze kant op is gekomen. Maar ik ben op een gegeven moment... Ik woonde in Amsterdam en toen ben ik naar Berlijn verhuisd. En eigenlijk uit een soort frustratie dat ik niet goed mijn eigen bas op kon nemen... ben ik begonnen met leren produceren. Ja. En toen kwam deze sferische dingen kwamen er allemaal uit. Nou, dit is eigenlijk wel... Ik vind het wel leuk. En laat ik dit maar verder uitwerken.